ben er helemaal klaar voor. En met mij het hele team van het CDA Tilburg. In ieder geval de rol van coalitiepartij. We leveren met Erik de Ridder een kundige wethouder die ook op zijn portefeuilles de nodige ervaring heeft. En wij zullen vanuit het partijprogramma zoals we dat geformuleerd hebben voorafgaand aan de verkiezingen onze bijdrage gaan leveren om Tilburg een stap verder te brengen. Nou, neem bijvoorbeeld de mantelzorgers in onze stad. Het is wel een groep mensen die een hele belangrijke rol neemt in onze samenleving. Het CDA Tilburg heeft bijvoorbeeld in de verkiezingsstrijd al werk gemaakt van het initiatief om tot een respijthuis te komen. Waar zorgbehoevenden even tijdelijk onderdak kunnen vinden. Zodat de mantelzorgers en de omgeving van die zorgbehoevenden even de tijd krijgt om op adem te komen. Het CDA staat voor een solide financieel beleid en staat voor een goed economisch beleid. Het werk maken van acquisitie, naar Tilburg halen van nieuwe werkgelegenheid in alle sectoren van de arbeidsmarkt. Zorgen dat mensen onderaan, maar ook mensen bovenaan de arbeidsmarkt een plek vinden in onze stad als het gaat om werk. Nou, dat zijn zo zaken die het CDA graag in de komende jaren meer handen en voeten wil gaan geven voor Tilburg, Berkel en Schotten-Liedenhout.